Daar hoe ik geboren ben. Welkom bij de eerste aflevering van OO Limbo, het programma over 4 artiesten samen met 100 gasten op vakantie in Turkije. Er wordt van alles beleefd, waaronder een boerdag op een zee, een open-air concert van Big Benny, een jeep safari door het ouderwetse Turkije en nog veel meer. De volgende morgen bleek dat de eerste avond in het hotel al van alles is gebeurd en dat er ook al flink tot in de late uurtjes is doorgezakt. Ja, gisteravond kwamen we dus aan op een gegeven moment in het hotel. Er werden direct de koffers uit de bus gepakt. Ik kreeg streng een welkomstdrankje. Ik wou mijn koffer kwijt. Ik ben ook even door het hotel gelopen en ik heb zo terecht in de discotheek. En in de discotheek, ja goed, ik dans geen, dus ik heb even nog een klein beetje getracht te dansen. Ben ik door het hotel gelopen. En nu uur of 10 begon me toch op een gegeven moment de koppakken te springen. Dan heb ik gezegd van nou, kom maar terug naar een rustige plekje. Op een goede reis en een goede vakantie, jongens. Hebben we de gelijkste voor allemaal. Ik heb mijn koffer gevonden. Er stond bij iemand, een kameraad van me op de kamer. Francesca en ik zijn natuurlijk onmiddellijk de hotelkamer ingevlogen. En toen ben ik naar mijn kamer gegaan. Dus, het was vanmorgen vroeg voor me. En niet alleen voor Frans wordt het vreugd in de morgen, ook voor de rest van de artiesten is het een lange nacht geworden. De kamer heb ik wel gevonden, maar niet direct. Dat was later in de morgen. De martini van Youssef is al inclusive. Ja, dan wil ze morgen overal proberen. Het is een lange nacht geworden. Ja. Ik heb even me voorgesteld bij de gasten en het was super. Alles gevonden. Neven de 100 Limburgers bleken er ook een paar Russische dames in het hotel te zitten. Er kwam een Russische vrouw naar me toe. Ik ben er heel eerlijk in. Hè. Die zei op een gegeven moment tegen mij, seks 200 euro. Dat heb ik tegen haar gezegd. 50 euro is ook genoeg. Dat er neven de Russische fans ook echte Limburgse fans van Big Benny in Turkije zijn, wordt bewezen als 2 heren zich ter plaatse een Big Benny tattoo laten zetten. Dat is echt een pijntje, jongen. Ik ga hem opzetten, allebei de kijk. Was het echt 4 euro? Maar je moet kijken. Al beter in een keer drinken. Ik ben wel ludiek. Dit idee weg. Ja, zo gemaakt ze met hè. Ik stel die voor nog een hele lange naam, het gaat nog veel langer. Dat waren 4 geweest.